De Squalle had flink actie viert. Er binnen kamervragen gesteld door minister Leers. En er is een sponsor in voor de jonkjeshoden. En de sponsor is benoemd. Omdat wij het graag willen dat de familie samen die bloot in Akrum. Ali Hassan en Ali Abbas, die hier hikken en tuin binnen, moesten nog 2 keer het land verlitten. Maar het werd beide keren op het laatste moment veromdraaid. Eigenlijk heel dramatisch. Ik voor de leerkrachten en voor de band is dat eigenlijk net te begrijpen. En ik net uit te lezen van hoe dat rent en hoe dat gaat. Dat is gewoon net te snappen. Nou, dat is natuurlijk best wel heftig, want wij hier toch was zoiets van, wij hopen echt wel dat die bij op Squalle bloeien kunnen. Vooral omdat wij onze Squalle toch wel heel grote zorgen maken over hoe het met hun komen zo wat ze naar Afghanistan waarom worden. Dus we zijn heel blij dat ze hier uiteindelijk wel bloeien binnen, maar het is nog steeds net helemaal zeker of ze hier ik definitief bloeien maaien. Dus dat bloedt toch altijd nog wat onzeker en dat is natuurlijk wel heel spietig. Wat vind je het leukst hier op school? Knitselen. En met de Duplo spelen? Ja. En klikt ook nog. En wat vind jij het leukst hier op school? Op de computer. Klasgenootjes van jullie, vriendjes, die waren in actie, hè? Die gingen sponsorloop doen. En allemaal tekeningen maken dat jullie hier moesten blijven, hè? Wat vond je daarvan? Leuk. Heeft het geholpen, denk je? Ja. Op dit moment rint er nog een procedure voor schrijnendheid. Er is nog steeds geen duidelijkheid over. En hoe dat uitpakt, daar kan eigenlijk meest wat van zitten. Dat is heel onduidelijk wat eruit komt te haasten. Aan de andere kant is het natuurlijk wel zo dat de nieuwe regering zijn had van we komen met een kinderbeton. En we hadden toch wel goede hoop dat zij daar ik broek van mij te kunnen. Dus dat zou dan betekenen dat ze hier bloemen maaien. Maar die wetjouwing is er nog net. Komt waarschijnlijk pas in januari, februari. Dus dat is ik nog afwachten. Dus ja, voor het gezin is het nog wel steeds een hele onzekere periode natuurlijk.